Vragen over stopzetten project. Die vragen worden gesteld door 2 Tweede Kamerleden in Nederland. Mapunzo Bamenga en Ilana Rodekerk, allebei van D66, willen weten of het waar is dat de financiering voor het project met zonneparken, elektrische bussen en laadstations op Curaçao nog steeds niet rond is. Ze hebben hierover vragen gesteld aan de Nederlandse ministers van Economische Zaken en de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties. Zoals bekend is dat elektronische busproject een initiatief van de overheden van Curaçao in Nederland samen met de raffinaderij van Curaçao, TNO en ABC Busbedrijf. Maar de huidige regering en staatssecretaris Szabo kwam dat vertellen hier op Curaçao, hebben besloten alle projecten in het Caribisch gebied met het TNO en Groeifonds stil te leggen. De Tweede Kamerleden vinden het jammer, want ze zien daar een mooi project in en stellen daar nu vragen over. Of men in Nederland voldoende beseft dat het stopzetten van die projecten ertoe leidt dat er geen elektrische bussen op korte termijn op Curaçao